Hallo, welkom bij een nieuwe video. Op 12 mei werd ik 24 jaar en voor mijn verjaardag heb ik heel wat cadeautjes gekregen. En met alle cadeautjes ben ik super blij. En vandaag ga ik jullie deze laten zien in een video, niet om te stoeven, maar gewoon zodat jullie eigenlijk cadeau-ideetjes krijgen als er iemand dat jij goed kent jarig is. Ik heb ook kaartjes gekregen, ik ga die meteen ook tonen. Deze kaart is van mijn ouders. Deze kaart is van een vriendin van mij. Deze kaart is van mijn broer en mijn toekomstige schoonzus. En deze kaart is van een andere vriend van mij. Super leuk met de wobbly eyes. Van een vriendin heb ik dit gekregen. Dat is een zakje van Issy Paris XL. Daar zit er van alles in. Allereerst een paar standaard cadeaubonnen. Bij aankoop van minimum €65 op het volledige assortiment krijg je €7,50. Bij aankoop van minimum €100 op het volledige assortiment krijg je €12,50 korting. En als je de app downloadt, krijg je ook nog een keer €5 korting. In het zakje zat dan een staaltje van deze Louis Très Belle Parfum. Misschien ga ik die wel meedoen in mijn bagage. Ik ga nu naar Kopenhagen voor mijn verjaardag, omdat ik het zelf cadeau heb gegeven. En ik heb ook een kortingsbon gekregen, een cadeaubon van mijn vriendin van €25 om te besteden in de Issy Paris XL. En dat is ideaal, want ik wil toch super graag een parfum van de Issy Paris. Ik ga deze goed bijhouden. Voilà. Van een andere vriendin kreeg ik dit super leuke tasje. Ik vind het echt super goed uitgekozen. Het is met marble print en zo'n mooi roze. Ideaal voor mijn make-up of iets anders, wie weet. Van mijn moeder heb ik al een heel tijdje geleden iets gekregen. Wacht, mijn badjas zit niet zo goed. Voilà. Van mijn moeder heb ik al een heel tijdje geleden iets gekregen. Deze twee spelletjes. Eigenlijk had ik ze gekocht en mijn mama zei dan dat ze ze ging betalen. Dit zijn de Nintendo Switch Games Kirby en Mario Odyssey. Normaal heeft mijn moeder geen cadeaus, maar geld. Maar ik heb dus cadeaus gekregen in plaats van geld. Van een andere vriendin van mij kreeg ik deze sleutelhanger. Rather Be Gardening. En ik vind hem super leuk. Van mijn zus kreeg ik dit schattige ding. Dit is een Mario. Eigenlijk een Pikachu die verkleed is als Mario. En ik vind hem echt heel, heel erg leuk. Echt een super leuke crossover van verschillende fandoms. Ook kreeg ik van haar de nieuwste strip van Dating for Geeks. En speciaal voor mijn verjaardag heeft Kenny Rubenis dit getekend. Echt heel erg blij daarmee. En waarschijnlijk omdat het zijn nieuwste strip zat, zat deze leuke tekening erbij. Illustration eigenlijk. En ik denk dat ik hem in een kader ga stoppen.
Omdat ik hem echt heel erg leuk vind. En ik kan niet wachten om de volledige strip te lezen. Met dat super drukke dagen zijn geweest de afgelopen dagen. En vandaag ook weer een super leuke dag. Gaat waarschijnlijk pas volgend weekend zijn. En dan super leuk. En van mijn broer en zijn vriendin kreeg ik tenslotte deze mannetjes. Het zijn er twee en ze passen een klein beetje bij elkaar. Het zijn rasmannetjes van Flying Tiger. En ja, het zijn zaadjes. Ik kan die water geven. En daar gaan ze uitkomen. En ik denk dat dat super mooi hier zal staan. En nu ga ik vlug verder doen, zodat ik op tijd kom voor mijn verjaardagscadeau. Mijn reis naar Kopenhagen, want ik vlieg vanavond als ik dit... Allee, ik vlieg morgenochtend als ik dit opneem. Een paar dagen geleden als jullie dit zien. Maar ik moet al vanavond naar de luchthaven, dus ik ga moeten snel doen. Maar bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren. En dan zie ik jullie vrijdag terug met een nieuwe video. Doodles!